Welkom bij de finale van Lee of Yeah. De afgelopen weken hebben 16 student-ondernemers hun plannen gepresenteerd voor een deskundige jury. En iedere aflevering won er 1. Dus we hebben 4 winnaars en die verzamelen zich vandaag opnieuw. Opnieuw moeten ze hun plannen toelichten voor onze jury. En dan kunnen ze kans maken op de echte hoofdprijs. Ze hebben al €10.000 gewonnen, maar vandaag kunnen ze €50.000 en cash en goederen voor een nieuwe onderneming winnen. Die jury die bestaat uit de volgende ervaren ondernemers. Mark Kootjans werkte in de harde Amerikaanse financiële wereld voor de Rabobank en is nu de baas van Rabobank Maastricht. Vorig jaar stond hij in de goudhaantjes top 100. Peter Doveren maakte carrière binnen Vodafone, waar hij nu de baas is van zo'n 1000 mensen die klanten tevreden moeten houden. Oftewel, die Joep van het Hek buiten de deur moeten houden. Desiree van Bokstel is mede-eigenaar van een jong private equity fonds. Ze heeft als hobby hardlopen en ze hoopt dat haar investeringen in het MKB ook hard gaan lopen. Matthijs Mennen is registeraccountant en hij weet dus alles van cijfers en gezonde bedrijfsvoering. En hij noemt zichzelf een dienstverlener met ambitie. En hier zitten ze opnieuw, de leden van onze jury. Vandaag een extra zware taak voor jullie, een extra zware verantwoordelijkheid. De finale kan er maar 1 echt winnen. Hoe streng gaan jullie vandaag zijn? Het gaat dit keer om de hoofdprijs Leon. Dus de norm wordt hoger. En ze moeten vandaag extra laten zien waarom zij recht hebben op de €50.000 en de winnaar zijn van de Lee of Yeah competitie. Ik zie 3 mensen meeknikken. Ja. Dat is de lijn. Nou, de ideeën hebben we natuurlijk wel gezien. We willen nu de echte ondernemer zien. Dus ja, die mag je best wel wat vuur aan de schenen leggen. Oké. Nou, ze zijn gewaarschuwd. En wij ook. We gaan kijken naar de eerste. En waarom die ook alweer en op basis van welke pitch en met welk plan in onze finale terecht kwam. Wij zijn van Flylight. Flylight heeft een unieke en baanbrekende oplossing voor jetlag. Jetlag is een enorm probleem, vooral voor zakenreizigers. Nou, we hebben op basis van wetenschappelijk onderzoek hebben wij een oplossing daarvoor ontwikkeld op basis van lichttherapie aan boord van het vliegtuig. Door 15 minuten van deze speciale lichttherapie te gebruiken aan boord van het vliegtuig kunnen wij de biologische klok al in het vliegtuig verzetten richting de tijdzone van de bestemming. Daardoor is dus de belangrijkste oorzaak van jetlag weggenomen. Welkom terug. Dankjewel. Hallo. Hi, welkom terug. Zet hem maar weer neer. We kennen hem natuurlijk nog uit de voorronde. Nu is het echt spannend. Nu gaat het om het grote geld. Ja. €50.000 en cash en goederen voor jullie onderneming. Leg onze jury eens uit in minimaal 30 en maximaal 60 seconden waarom jij een goede ondernemer bent. Oké. Ik ben een goede ondernemer omdat ik vooral heel veel doorzettingsvermogen heb. Als ik 1 keer ergens aan begin, dan zal ik ook alles doen om dat voor elkaar te krijgen als ik daar echt in geloof. En dat is bij ons product natuurlijk zeker het geval. We hebben daar veel onderzoek naar gedaan. En, ja, ik zal analytisch denken, goed dingen afwegen, een groot overzicht houden en focussen op de dingen waar wij goed in zijn. En ook de andere dingen aan andere mensen kunnen overlaten. En ik denk dat vooral doorzettingsvermogen en toewijding gecombineerd met technische kennis hiervan en ook een stuk ondernemerschapskennis wat ik eerder heb opgedaan, dat ik daarmee een goede ondernemer kan zijn. Helder, dankjewel. Wat is de grootste prestatie die je tot nu toe in je leven hebt geleverd? De grootste prestatie? Nou, ik denk dat ik mijn studie... ik was vroeger altijd gefascineerd door vliegtuigen. Natuurkunde vond ik interessant en wiskunde ook. Maar ik vond het wel erg moeilijk. Ik heb op de middelbare school had ik maar een 7 voor wiskunde. En toch gekozen voor een van de moeilijkste technische studies. Omdat ik dat zo graag wilde. En dat ik daar alles van wilde weten. Dus heb ik dat gewoon gedaan. En dat heb ik nu ook bijna tot een heel goed einde gebracht. Ik vraag me af in hoeverre jullie een team vormen. Want je pitcht over jezelf, je vertelt nu ook over jezelf. Vertel eens wat over jullie teamwork. We weten wat elkaars sterke en zwakke punten zijn. En ik denk dat wat is zijn zwakke punt? Zijn zwakke punt? Misschien
Dat hij soms iets te ingewikkeld iets probeert uit te leggen in iets te mooie bewoordingen. Wat dan niet helemaal aankomt bij degene aan wie hij het uitlegt. Dat zou ik op kunnen noemen. Waarin blink jij uit? Ik kijk graag naar het grote plaatje. Ik doe graag een beetje met alles mee, met alle verschillende onderdelen. En ik denk dat dat ook heel belangrijk is als je een eigen bedrijf start. Dat klinkt heel aardig, maar wat is jullie korte termijn doel met jullie onderneming? Dus we willen dit product verkopen en blijven innoveren. En dan andere producten aan ons productprogramma toevoegen. Om toch een goede positie binnen die markt te houden. En in eerste instantie is het ook het plan om het product aan de luchtmaatschappij te verkopen. Helder. Dank jullie wel, heren. Graag gedaan. Dank je. Bedankt. Dank je wel. Bedankt. Ik geloof heel erg in ons product, denk ik. En ik denk dat wij ook een heleboel mensen hiermee kunnen helpen. En dat we een hele grote markt aanspreken. Ja. Waardoor we een heel solide idee zijn. Ik heb nog meer de indruk dan bij de eerste keer dat er nog eigenlijk helemaal geen plan is. Nee. Er is een product en dat is nog niet eens uitontwikkeld en dat is wat er is, maar verder is er niks. Dat vind ik toch wat teleurstellend. Het is een aardig initiatief, maar het is een onvoldragen plan. Ja. Er zitten te veel open eindjes aan. Ja. Nee, het enige wat ik goed vind is dat ze een soort proof of concept willen doen. Hè? Dus dat ze echt het ding willen gaan gebruiken en testen met klanten. Dat vind ik sterk. Leden van de jury, de heren van Big Advertisement, die komen nu terug. Laten we nou eerst even kijken samen hoe ze ook alweer hier terecht kwamen. Jullie vragen je vast en zeker af wat dit is. Dit is onze Big Deal kiosk, speciaal voor ons in China gemaakt. En mensen kunnen hier gratis kortingsbonnen mee afdrukken. En wel op die plek waar het juist ertoe doet, op straat. Scan uw parkeerticket en krijg gratis 3 kortingsbonnen. En we hebben het getest. En met succes. Voor de consument is het gebruik van deze kiosk heel gratis. Wij verdienen door de adverteerder per afgedrukte bon een bepaald bedrag te vragen. En juist omdat onze kiosken zich midden in de stad bevinden, is de kans groot dat een coupon ook daadwerkelijk wordt ingeleverd. Welkom terug, heren. Leuk je weer te zien. Ja, Aangenaam. insgelijks. Hoi, Leon. Hoi. Hier staat hij weer. Ja, hebben we weer meegenomen, ja. Ik zou je nu opnieuw willen laten pitchen. Oké. Onvoorbereid. Zeker, inderdaad. Over het antwoord op de vraag waarom jij een goede ondernemer bent. Waarom wij goede ondernemers zijn, juist. Dat mag ook. Oké. En je tijd gaat nu in. Nou, waarom wij goede ondernemers zijn? Wij denken dat wij goede ondernemers zijn omdat wij van een visie die wij hebben gekregen tijdens onze studie in het buitenland in 9 maanden tijd een visueel fysiek product hebben weten te maken. Het idee kortingsbonnen buiten op straat tot een product hebben weten om te vormen. En tegelijkertijd contracten hebben weten neer te krijgen met grote partijen zoals Q-Park. Dat is denk ik waarom wij denken dat wij goede ondernemers zijn. Dankjewel. Daar ben jij het mee eens? Ben ik het volledig mee eens, ja. Leden van de jury. Ze praten in de wij-vorm. Ja, dat is een compliment, heel netjes, keurig. Hè, dat je dat direct oppakt, want je bent een team, je bent sterk als een team is. Zeker weten. Als ik je pitch samenvat, zeg je, we zijn goede ondernemers omdat we dit succes hebben bereikt. Omdat we aanpakkers zijn. De ene is de aanpakker, de andere is het geweten, zo gezegd. Dus wij hebben een hele mooie teamspirit tussen elkaar. Wie is de aanpakker? Denk wel, Leon. Nou ja, ik ben de prater, ik ben ook een beetje de aanpakker. Ja. Maar ja, goed, die mensen moeten er ook zijn, toch? Ja, Barry schiet en ik hou Barry een beetje in toom af en toe. Investeer in 1 keer flink om het snel in de markt te zetten. Hoe kijken jullie daar tegenaan? Op het moment dat wij lanceren, dan doen we dat in 1 keer goed en landelijk. Straks gaat alles elektronisch met mobieltjes, et cetera. Ja. Hoe gaan jullie daarmee verder? Wij gaan niet naar een retailer en zeggen wij hebben een mobiele app. Nee, wij zeggen luister, wij hebben uniek gepositioneerde advertentiedisplays waarop jullie nu kortingsbonnen kunnen afdrukken. En tegelijkertijd zetten we die advertentie ook op de mobiele app. En over de jaren heen zullen we zo een grotere basis van consumenten weten te genereren. Dank jullie wel. Goed, dank jullie wel. Dank je wel. Dank je wel. Dank je wel. Ziens. Jullie hebben al €10.000 gewonnen. Hoe voelt het dan om dan daar weer te staan? Ja, dus ik heb het persoonlijk gevoel, ik had een beetje, de spanning is er vanaf. We hebben die 10.000 gewonnen en het kan alleen maar nog mooier worden. Ja. Dus ik stond er eigenlijk persoonlijk zonder zenuwen. Dus ik het meestal wel klaar. Maar toch had ik dat, ja. Hoe hard hebben jullie die hoofdprijs nodig?
Nou, wij zitten op dit moment echt in een fase waarop nu die beslissingen moeten worden genomen. Bank, investeerder, dus ja, het komt wel echt op het goede moment. Ja, ja. Duimen? Zeker weten, ja. Ja, we vertrouwen in, toch? Ja, maar duimen is altijd, kan altijd. Hè. Ja. Prima verhaal. Ik ben het er niet mee eens. Ik vind het helemaal niks. Ik geloof helemaal niet in die zuil. Echt. Nee. Oké. Het wordt mij steeds duidelijker waarom moet dat ding nou in een parkeergarage staan? Moet je kaartje. Ik vind het zo achterhaald. Ja. Dat is zo'n achterhaald idee. Ja. Ja. Nee, maar goed. Ik denk er wel anders over. Ik denk dat het is een heel fysiek, heel zichtbaar. Het heeft veel stopping power, dus je stopt om te kijken wat het is. Dat vraag ik me serieus af. Het past bij de locatie waar je bent. Ik vind het juist heel goed. Ik vind het multi-channel concept, dat zeggen we ook heel goed. Hè. Dus parallel daaraan ontwikkelen ze het andere kanaal met dezelfde content. Dat vond ik een goeie. Ze kijken vervolgens welk kanaal het gaat winnen. Dan kan het ene afgebouwd worden ten faveur van het andere. Ik vond dat een goed verhaal. Ik denk dat de snelheid in deze markt is heel essentieel. Het idee is voor je het weet door een grootmacht gekopieerd en je vist achter het net. Wij gaan kijken en luisteren naar onze volgende finalisten. De mannen van Social Deal. Dat waren de mannen met dit verhaal. Social Deal zet iedere dag een populair bedrijf in het zonnetje, waardoor hij de consument een interessante deal op een presenteerblaadje voorschotelt. Wij onderscheiden ons door een compleet after-sales traject aan te bieden voor onze partners. Waarbij service geen aparte afdeling is, maar aandeel is van onze hedendaagse bedrijfsactiviteiten. Social Deal, een groot platform waarbij zowel de grote ketens als de kleine kruidenier bij u om de hoek volledig in de spotlight staan. Mannen. Goeiedag. Welkom terug. Goeiedag, als wel. Dankjewel. Welkom terug. Dankjewel. Ik zou jou willen vragen om nog een keer te pitchen. Ons uitleggen waarom jij een goede ondernemer bent. Goeie vraag. Ja, persoonlijk vlak. Ik ben iemand die me totaal kan overgeven aan hetgeen wat ik nu doe. En zit er ook elke dag vol op. Hetgeen wat mij sterk maakt als ondernemer is dat ik creatief ben. Ik heb daarnaast ook technische kennis, waardoor ik hedendaagse problemen eigenlijk direct kan tackelen en in een oplossing kan omzetten op technisch vlak. Maar ook zo in managementniveau. En daarbij ook een creatief in het ontwerpen van uitingen, waardoor we op een hele leuke, mooie manier als het ware Social Deal naar buiten kunnen brengen. En wat maken jullie nou een goed team? De vraag wordt aan mij gesteld. Ik denk dat we elkaar heel goed aanvullen op verschillende terreinen. Rens is heel creatief, waar ik een nuchtere achterhoeker ben van oorsprong. Waardoor we de creatieve ideeën die te tafel komen, die ik toets als het ware op haalbaarheid. Daar zijn we heel eerlijk in tegen elkaar. We kunnen dingen meteen uitspreken als we ergens niet mee eens zijn. Dat durven we ook tegen elkaar te zeggen. En we zitten er beide gewoon 7 dagen per week, 24 uur per dag volop. En dat maakt ons echt het team. En zorgt ervoor dat Social iedere dag beter wordt. Ik hoor heel veel eigenschappen die jullie benoemen en die jullie jezelf toedichten. Maar een ondernemer is iemand die bepaalde doelstellingen heeft en die ook realiseert. Binnen 4 maanden willen we 3 nieuwe steden openen. En van daaruit, de internetwereld gaat gewoon heel erg snel. Willen we elke keer stapjes van 4, 5 maanden pakken om verder te kijken. Hoeveel steden wil je hebben binnen een jaar? Nou, het gaat niet zozeer om hoeveel steden wil je hebben. Kijk, ik zit liever in 6 steden goed dan in 12 steden matig. Hoeveel steden wil je goed hebben in een jaar? Minimaal 8. Hoe ga je ervoor zorgen dat de bedrijven die nu meedoen en meegedaan hebben, dat die ook terugkomen? Waar we naar op zoek zijn ondernemers die zelfverzekerd zijn, die iets moois hebben en die dat graag toonbaar maken aan de Maastrichtenaar of de mensen die in Heerlen en omgeving wonen. En op het moment dat wij een deal plaatsen, dat is succesvol. En vervolgens is hij ook tevreden over de werkwijze en hij ziet resultaten, hij ziet mensen terugkomen. Ja, dan is er alles aan hem gelegen natuurlijk om nog een keer een deal te doen. We doen alles van A tot Z zelf. En alle feedback die we krijgen, die verwerken we iedere dag weer in het systeem, in het concept. Stel nou jullie winnen, hè? Jullie winnen dus de finale. Een grote prijs, €50.000 in een koffer. Wat gaan jullie doen?
We gaan eerst heel erg blij zijn uiteraard, dat vooropgesteld. En vervolgens gaan we dat gebruiken om Social Deal nog groter te maken. En om te zorgen dat in een eigenlijk relatief korte tijd de rest van Nederland kennis krijgt van Social Deal. En altijd in het achterhoofd houdend dat het bedrijf zijn wortels heeft in Limburg. Dank jullie wel, heren. Dank. Jullie ook bedankt. Dank je wel. Dank je wel. Dank. Ik vond het even wennen. Ik had niet verwacht dat we weer even een aantal seconden kregen om te gaan pitchen. €50.000 ligt nu op de loer. Hè? Hoe voelt dat? Onwerkelijk, om heel eerlijk te zijn. Echt onwerkelijk. Maar we zijn wel pas wel bezig als we die koffer in de handen hebben. Dus voor die tijd zijn we blij dat we hebben, maar we gaan natuurlijk voor het hoogste. Ja, goed gedreven, veel power, veel kracht, veel inzet. Allemaal positief. Ik vraag me alleen af of dit echt schaalbaar is op deze manier. Het vraagt nogal veel persoonlijke aandacht. Ik vraag me niet af of het schaalbaar is. Ik vraag me af of het schaalbaar is door hun. Nee, Het idee denk ik is goed, maar brengen zij het verder dan de fase waar het bedrijf nu in is? Ja, en ook de kopieerbaarheid is natuurlijk gewoon, je hebt het zo ingehaald. Hè? Aan de andere kant zijn zij ook, als je nou kijkt in het kader van de wedstrijd, vind ik, zijn zij ook een partij die eigenlijk al gewoon financiering moet op kunnen halen van een informal investor of zo. Ja. Hè? Willen we dit bedrijf een vliegende start bieden of willen we liever iemand die nog net wat vroeger staat een vliegende start bieden? Ze hebben natuurlijk gewoon een lopende business. Hè? Precies. Het zou zichzelf moeten kunnen bewijzen. Ze genereren cash. Punt. We gaan naar onze onze laatste finalist van vandaag. Jullie kennen ze vast nog wel, de heren van Homestroom. Het waren de mannen met dit verhaal. En ik wil u vandaag enthousiasmeren voor Homestroom. Homestroom is erop gericht om als collectief vaste tarieven vast te stellen voor haar leden. En dat ieder jaar weer. Dat lijkt niet nieuw, waren het niet dat uiteindelijk er 3 aspecten vernieuwend zijn. Het doorlopende aspect, het feit uiteindelijk dat het transparant en onafhankelijk is en dat het groen is. Kortom, word lid van Homestroom, 1 keer overstappen is voldoende. Welkom terug. Dankjewel. Goeiedag. Bekend terrein voor jullie. Zou jij de leden van onze jury kunnen uitleggen waarom jij een goede ondernemer bent? Dankjewel. Beste juryleden, de reden waarom wij samen eigenlijk goede ondernemers zijn is heel simpel. Wij geloven uiteindelijk dat je moet delen om te vermenigvuldigen. Ik heb helaas een iets mindere ondernemerservaring gehad en daar heb ik deze wijsles uiteindelijk ook opgedaan. En dat trekken wij door eigenlijk in alles wat wij ook doen. Wij delen graag met onze partners, we delen graag met elkaar, we delen graag met de mensen met wie wij samenwerken. En we delen uiteindelijk ook heel graag met de deelnemers die wij vertegenwoordigen. Dank u wel. Kordaat, maar heel helder. Ben je ooit failliet gegaan? Nee, maar afspraken die ik in een bepaalde naïviteit had gemaakt, die werden niet nagekomen. En ik was zo stom geweest om het uiteindelijk niet op papier te zetten. Dus daar is verandering in gekomen. Dus je hebt nu alles op papier? Nou, tot op zekere hoogte wel. Het leuke is, Guido en ik zijn vrienden van... wij zijn achterbuurjongens, vanaf ons 7e kennen we elkaar. Dus wat dat betreft staat er veel op het spel, mocht het uiteindelijk ook zakelijk fout gaan. Maar we vertrouwen elkaar door en door, maar we hebben wel basisafspraken. Oké. Laten we direct over afspraken maken gaan hebben. En we gaan direct terug naar de business van jullie. De jury denkt dat een van de kernelementen is de afspraken die je maakt met de leveranciers, de grote leveranciers. In hoeverre zijn die geborgd? Het lijkt alsof we 25 verschillende spelers hebben in Nederland. Uiteindelijk is dat niet het geval. Uiteindelijk hebben we er in totaal 7. Die 7 is wel voldoende om er uiteindelijk voor te zorgen dat er voldoende dynamiek in de markt zit, voldoende concurrentie. Dat als uiteindelijk een bepaalde partij besluit om ons uit te sluiten, dat we nog altijd genoeg andere spelers hebben die interesse hebben om met ons wel in zee te gaan. Daarnaast is het zo, in Nederland, als je energieleverancier bent, heb je een leveringsplicht. Dus ja, men mag ons collectief niet weigeren in Nederland. Winnen jullie dadelijk? Stel, €50.000, cash en goederen. Je hebt het over targets. Met welke targets gaan jullie dan morgen aan de keukentafel zitten met dat uitgestalde koffertje en overal dat geld? Ja, als wij inderdaad winnen, dan denk ik dat we wel wat later beginnen op de dag. Maar dan zullen we uiteindelijk zeker een plan gaan maken. En dat plan hebben we al deels bedacht, ook hier. Wij willen uiteindelijk het geld wat we van Lief zouden krijgen, zouden we graag willen inzetten om promotie te draaien. Wij geloven niet in landelijke campagnes, dus we zouden het echt willen toespitsen uiteindelijk ook op de provincie waar wij vandaan komen. Limburg, je kunt met €30.000 uiteindelijk best wel veel betekenen. We letten op iedere cent.
Maar 30.000 euro is serieus geld. En daarmee zou je echt een volledige campagne voor specifiek alleen de provincie Limburg kunnen insteken. Dankjewel. Dank u wel. Jury Gellert Beraad. Helemaal goed. Dank je. Dank je. Merci. En, diepe zucht? Ja. Het was spannend. Ja, vooral, je wist natuurlijk ook niet wat voor type vragen er zouden komen. We hebben wel nagedacht uiteindelijk over de feedback die we ook vorige keer hadden gekregen, die zeker niet mals was. En we hopen dat we daar ook wel goed, op een goede manier op kunnen inspelen. Er ligt er 50.000 euro dadelijk in dat koffertje klaar. Hoe belangrijk is dat voor jullie? Ja, heel erg belangrijk. Ja, we willen heel graag, zoals we net ook al zeiden, in Limburg een campagne starten. We willen, ja, je moet naamsbekendheid genereren. Dit helpt al heel erg, maar we willen het nog een extra boost geven. En ja, we hopen dat dat koffertje ons daarbij kan helpen. Ik zie je knikken, Mark. Ja, ik vind het ja, prima jongens. Ja. Prima jongens, Ja. goed verhaal, goed over nagedacht. Ja, gebalanceerd. Ja. Ja, ik geloof er wel in. Ja. Maar op zich potentie. Ja, Absoluut. een leuke... Ja, absoluut. Ja. Dat denk ik Ja, ook mijn wel. grootste zorg is wel wat weggenomen, inderdaad, dat de leveranciers er gewoon mee kunnen stoppen wanneer zij dat willen. Ik kreeg de indruk dat hij daar wel goed over nagedacht heeft. Constructie is Maar- nog niet helemaal duidelijk. Dan stort hun verdienmodel wel in, want dan Ja, moeten ze dat direct. geld gaan halen bij de consument en dat gaat natuurlijk niet werken. Dus, Toch een compenserende factor daarvoor is dat leveranciers hoeven geen korting te geven. Leveranciers rekenen gewoon reguliere prijzen. Alleen zij vragen een abonnementsgeld aan de deelnemer. We gaan ze er allemaal weer bij halen, onze kandidaten. Leden van de jury, het moment is daar. Het moment dat we hier in de finale van Lee of Yeah gaan bepalen wie de allerbeste student-ondernemer is. De nummer 1 en de nummer 2 en de nummer 3. De spanning is hier werkelijk om te snijden. En dan druk ik me nog voorzichtig uit. Dus wie van jullie gaat het vertellen? Ja, allereerst wil ik namens de jury alle mannen van harte feliciteren. Want in feite hebben we te maken met allemaal winnaars, voorronde winnaars. Ja, de derde plaats. De derde plaats is geworden een onderneming die volgens ons al een proven concept is. En eigenlijk, zeg maar, daardoor niet de volledige steun nodig heeft. Social Deal. Mannen, de cheque van 20.000 euro voor jullie. Proficiat. Proficiat. Dan de tweede plaats. Daar heeft de jury echt behoorlijk over moeten beraadslagen. Wie wordt 1, wie wordt 2. 2 is geworden in ieder geval de onderneming waar wij van denken dat die heel sterk is, omdat die consumenten ontzorgt en omdat die op meer branches toepasbaar is. En dat is Homestroom. Homestroom. Jongens, de cheque van 30.000 euro. Proficiat. Proficiat. Alsjeblieft. Ja. Ja. En dan zijn er nog 2 bedrijven over. En wij zouden dan ook Big Deal willen feliciteren met de eerste plaats. Mannen, alsjeblieft. Proficiat. Proficiat. Maar ik ben nog niet klaar, maar we willen er 1 advies aan koppelen. En dat is: maak van de prijs gebruik om echt vaart te maken naar de appfase, om het maar zo te zeggen, om daarna door te stoten. Dit laatste, hebben jullie dat allemaal nog gehoord of denk je, whatever man? Nee, toch. We nemen het zeker mee. We hadden het al gehoord natuurlijk. En ja, alle advies is welkom en we gaan er goed gebruik van maken. Proficiat, dus jullie Dankjewel. gegund. Dankjewel. Dit was de finale van Lee of Yeah. Bedankt voor het kijken. En volgend jaar zijn we er weer met weer nieuwe jonge ondernemers, nieuwe plannen, nieuwe ambities en nieuwe pitches. Tot dan. Laat eens zien hoe blij dat jullie zijn. Ja, echt top. Echt. Dat is, En wanneer kan ik de eerste kortingsbon uit de machine halen? De verwachting is maart, april. Dat is 2012. 2012, ja, zeker. Oké, daar houden we jullie aan. Zeker. Dank je wel. Ja, proficiat nogmaals. Dankjewel. Dank je wel.